Goedemorgen en welkom hier. Dankzij voor Hortje. Die van jullie wat hier voor mij zetten. Ik wens dat je kunnen je loten zijn. Die van jullie wat thuis zetten of am 40 zetten en Hortje door. Horst met als een van al deze hier van jou. Gott segnet uns, of course, waarom het een zeer schöne dag. We vrij ons van de zon schijnt het. Irgendwo de menselijke natuur is zo gebeurd. Dat we ons vrij, want we s'morgens omvangen. We zeggen, de zon die schijnt. We kunnen goed rond een stukje leven. Maar dat geeft allemaal een extra vrijheid. We vrij ons dat we kunnen dit zo mooi top zijn. En we vrij ons dat we ons amstlige zijn doen. En zo staat zijn we met veel zenuwen, rechtliche zijn van de morgens. We gaan in onze boodschap nemen. Ik wil gleich maar aanstoppen te beden, als we in de boodschap nemen gaan. Wanneer je wel opstonden, stoot op voor de polsen als te beden. Van de morgens, dan staan we hier voor die. We vrijen ons dat u met ons bent. We vrijen ons dat u zegt dat u was in ons zijn. En dat u was met ons gaan. God, we danken u dat u een voorraad bent wat ons aannemen deed. Ik dank de Heer dat we van u kunnen zo gelukkig zijn. En ik bid, geven iedereen wat er hier is, moed en zijn komst. Help ons klaar te zijn en ons geloven. Help ons te vrijen dat u ons aangenomen hebt. Ik bid van u dat u was te mij en dat u was te ons alle reden en de boodschap. Wenn Heer, wie weten dat ons veelt om meer te leren van die welle. Ik bid dat u dien woord was van de morgens zijn. Amen. De thema van de is dit. Du en ik zullen een mitleidene Einstellung hebben. Wat gaat die daarin zijn? Want nu weer wordt today zeggen, du zult mal mitleidig zijn. Du zult mitleidig zijn met die broeder, du zult mitleidig zijn met die mama en dad, of met die noba. Woest weten wat het is, woest wat de anderen hebben. Wat wordt het nu schaffen? Want je wel blij dat we nu ruim het 12e kapitel. En ik had het al veel gezegd, maar dit is wat mij de Bijbel interesseert. En ik geloof dat dit al als het staat. En dat is dat de Bijbel wordt dan geschreven door dat de mensen zullen die lezen. En dan worden ze vielleicht zeggen, zo'n dit had ik never gehoord. Dit moet ik me ook aannemen. Dit wil ik me aannemen. Want er weer mal de dag waar de Bijbel, of dus Rijmerbrief, dat eerste mal gelezen wordt. Die werd geschreven door de gemeente in Rome. En de lied had hem genomen en die had hem gelezen. En we kunnen ons niet anders als we kunnen ons best verstellen in het leven dat veel wordt gezegd. Zo'n te staat. Dit maakt me sens. Ja, dit is het zult zijn. Ruim het 12e kapitel. We nemen van de 10e vers als een omvang hier. Als bruider zal je junt inger en ander van harte goed zijn. Want du en ik worden van een huis vormen. En ons wird gezegd worden dat het zijn nächste week zoals de dien broeder van harte goed zijn. Dine vrouw of dine zuster, like broeder, dat meint niet plus dien broeder, maar dat meint dat u hast een Einstellung. Ik zie mijn broeder nu van harte goed. Woest je zeggen, nu ga ik nu arbeid. Ja, nu moet ik me aan dit, moet ik me nu even ween. Feierwerk wird dat niet zo staan. Feierwerk hoor ik even dus in einem nicht de Einstellung. We zullen ons broeder van harte goed zijn, maar dit is niet de eind van vers. Maakt immer ruim voor de nächsten zijn eer. Zodat meint plus, ik geef dem nächsten een gelegenheid, of ik geef dem de gelegenheid voor mij te staan. Wichtiger te zijn als ik. En dan hebben we 15e vers, en dat is een beetje mijn hoofdvers van jou. Ruim uit het 12e kapitel, de 15e vers.
So nu hebben we dit al een beetje te horen gekregen, dat we zullen onze broeder, ons engeren anderen, van heute goed zijn. De 15e vers, wanneer je moest lezen, dan was het mooi dat je heeft einfach bloos krijgt met die ene Einstellung te doen. Dit is niet een ding wat du en ik nu met de schafen gaan en dan zijn we wat door te komen. Du was vielleicht anders met de schafen, maar dat is niet dat we willen kennen nu, wo we zo een arbeid hebben. Als in dat nu waar we eerst maar wat vorig maken, anders een grote arbeid. So, du kost niet unbedingt hier van mij al zeggen, wo ik zie, ik kan niet zeggen, wo du dit hast. Maar hier zegt het zo steht, vreedjend met die wat door vrouw zijn. Want dat die arbeid wordt van nächste week. Wat we doen. Want ik die kan vrouw van jou, des du dit. Moest dat weten? Wat weet je dat? Wat weet ik dat als ik dat er heb nog kom? Er brukt twee dingen op wenigste en dat is, wanneer ik die wordt vragen, wem hast du de laatste week getroffen wat een vrouw weer? Hast je mooi, weer ik weer vrouw, Ramadi? En wanneer du wem trofst wat een vrouw weer, wat deed dat te die? Well, this vers would actually beschrijft meinen dat wanneer ik en du wem vinger wat een vrouw is, dan vraag ik me bloos met hem met. Dat zo de ding ervan is manchmal, dat ik wat het niet meer en wer een vrouw is. Want ik toe zei bloos om mezelf te denken, dan is geen mens maar een vrouw. En dat is een beetje zo, wanneer ik dat doorkom. Dat ik dat niet gemerkt heb, dat Jana is vrouw. Maar wanneer ik dat merkte dat er weer vrouw is, dan heeft mij dat nu een aanleiding, dat nu vang ik me aan met te vrijen. Veelmaal heeft dat de oorzaak te uitvinden, hoe wijn vrede is ik? Hoe wijn is de vrouw? This vers is zo bedienend, zei hij diep. Die je het lijstje wat te lezen, dat zegt hier vrede met die door vrouw zijn, en hield met die door hielen. Dat je het meeste anders als dat was een gemeenschap. Ik ben jou van buiten je een mens manchmal wat aan te zijn als die moedig is, of als die hield, dat is ook leicht te zijn. Zo dat is wat we zijn. Maar wie willen een beetje diep als dit niet gaan. Dit ganze ding zal mij in die Einstellung te houden krijgen. Zo dat is waar het thema van herkomt. Een mitleidene Einstellung te hebben. Hast mal even gedacht, dat jeder mens, Gott hat uns einfach, glaube ich, so bemerkt, aber jeder Mensch will bemitleidig sein. Nu, versteht mir das? Bemitleid te zijn is ook nog manchmal een val. En dat is niet een gezonde ding. Wanneer mij is goed jankeren dat die dat over mij jammeren, dan zie ik, er heb niet op een gouden steen. Maar ik wil lezen, wanneer du was mitleiden hebben met mij. Unbedingt. En dat is een ganz en ordentliche ding. Want ik wil lezen, want je wordt mitleiden hebben. Zo, wie zijn dat manchmal? Wanneer we hier als Church top zijn, mag ik dat manchmal, dan zijn we alle top en we gaan een goede tijd. Maar iemand komt een kleine kind door de trappen op je rand en dat rood. Dat is vielleicht 2 jaar oud. En dat kind is te weten, die wordt zich gemaakt. Al deze mensen, wat die zich zien, mama of zien dad zeker. Hoe wij? Wenn die wel bemitleidig zijn. Dat is 100% goed. Dat kind heeft bestaan wat het eigen boeren is. Nou, die geschichte kun je nog wieder gaan. Want die mama dat kind zit neerkomen en ze zegt dat kind dat schuld wordt, dat rood. Wel, dan wordt, wanneer die mama of die dad nu een mitleiden heeft, dan wordt hij zich eraf bijen en dan wordt hij zich erheen geladen. En veelmaal is het ook niet zwaar dat uit te vinden wat werkelijk aangeet. Want dat kind op bij mom en dad wordt aankomen, excuse me, en die wordt antwoorden, die deed het niks uit. Die schift mij bloos te zien en mijn trouble deed niks aan dad of aan mom hoort. Dan weet dat kind dat mijn mama en dad heeft niet een mitleiden met mij. Waarschijnlijk het nächste Mal, wanneer het kind datzelfde ding moet beleven heeft, dan moet het al niet in het kerk komen. Dan moet het al buiten blijven.
Nou, wie moet het verstaan? Ik kan het zingen, hij mag het zingen, je zagen, maar de alle woorden dan even komen. Hast mal en die in het leven neergekijkt? Best u een persoon wat ook niet meer mitteilen deed? Hoe weinig? Waarschijnlijk hast du beleefd dat die felste Siege gewesen. Die woest gleiche, wanneer die bemitleidigt wordt. Zo dit gevoel, dat heeft jeder mens. Manchmal zijn we zeer zelfzuchtig, even in dat gevoel, maar we hebben het gevoel. Goed, we willen van jou over een beetje van de andere zijde onderdenken dan kijken. Dat is, woest du ook met mitleidig zijn. Want je wel blij dat we naar 1 Samuel, dat 24e kapitel. Dit is de geschichte van David. David is door in de heilbanen. En hij is, zoals we bekend met zijn, hij is door hing in de heil neergegaan ternaar. En als hij met zijn mannen door en hij hing er het eind van de heil is, kwam Saul. En Saul zegende David om te brengen. Kwam Saul met zijn mannen en zat verder in de heil. Ik wil van jou hebben, mijn gebed is dat we alle ons kunnen werkelijk een beetje neerlaten wat ik in werkelijkheid hier aan. Zo, ik wil niet het ganze kapitel lezen, maar we weten zoveel dat Saul met zijn herdmannen uiteindelijk beschäftigt werden dat ze willen David te holen krijgen en David willen ze aanbrengen. Dat weer het ganze ding. Er weer 3000 mannen. 3000 mannen weer in de arbeid. Dus een David hing eraan dem om te brengen. David had al meer de weggerand. Kennelijk geleefd, wij in de zaag. Zo, nu bij eenmaal passiert het hier. Saul, dat komt er in. De 5e vers, check hem onderin. En David zijn mannen zeiden te om. Dat staat hing in de heilbanen. Dit is de dag. Van wonen de haar zeid. Ik word die vriend en dienen mag geven. Dat kon David ook zijn. Dit is de dag. Dat du met de doen kost wat du was. Zo hier weer de gelegenheid. David zijn dag, of zal zijn dag, dat wil je komen. Nu kan David doen wat hij wil. Dan kroop David zeer stil doorheen. Waarvoor krijg je hem een beetje stil houden? Hij kroop doorheen. Zo waarschijnlijk op alle feuer kroop hij door naar Saul. De dichtbij aan de heilbuurt is vielleicht een beetje dag. Ik kan een beetje zijn. En hij kroop doorheen en hij komt bij Saul. Saul die slaapt er. Waarschijnlijk ligt ze half vielleicht ook ons. Maar Saul die slaapt door. En David is bij doorgekroop. Nu, dit is dus werkelijkheid zoals het is. Hier ligt, of er zit Saul en slaapt. En David die is op zijn kruipens. Door, op alle feuer, wat we zeggen. En David, hij kijkt naar deze man, Saul. Nou, hij kijkt dem wat am doodmerken wel, dem kijkt hij door van zo dichtbij aan dat hij hem had kunnen aanscheren. Wat leefst u, ging David door hem hart? Een mitleiden. Werkelijk een mitleiden. Dit is dat poort wat ik wens wat God te mij en ik wens wat God te ons allen kan reden. Want David niet mitleidig wie je was, dan moet ik tot haar raad gefeild, dit man dood te maken. Maar hij zag bij eenmaal en deze man, hij kon het waarschijnlijk, de Bijbel zegt ons dat niet, maar een mitleidende gevoel, dat is dus de mama, wat zich raufbiedt naar een kleine kind, wat dan nu rood wijn, wat immer dat is. Maar de mama, die kan, of de dad, die kan iemand zijn, wat mijn kind werkelijk kan zijn. Like, wanneer dat moet vrij zijn, dan moet mijn kind een schaafje, vrouw, het kind zijn. Zo wanneer ik mitleidig zie, dan word ik als een voorouders man, dan word ik dood naar het kindje, wat het kind wordt vrij maakt.
Wils David in Mitleidene kreeg, even des man wat hem wil doodmaken, dan weer dat erg voor aan dem om te brengen. Of course, hij zegt, zal mij als een mens, hij zegt, zal als een gezalden van God, dat zegt hier. Dan kroop David zijn stel aan en snijdt een Eik van Saul zijn rok af. Aber dan bouwde David dat gewässer, dat hij Saul zijn rok afgesneden had. Hij zei te zijn mannen, mocht de haar mij doorver wegholen, dat ik mijn haaren, dem haaren zijn gezalden, zond ondoe. Ik zal niet mijn hand jij in den haaren zijn gezalden brokken. David riemt zich door weg en aanpleegt het gewässer voor wat hij gedaan heeft. Hij houdt een medelijden. We hebben een onderbegevenheid in Lucas het 19e kapitel. Dat is voor mij immer een beetje een bijzonder afsnit. In mijn persoonlijke leven kan ik zeggen, en ik stel me zoveel dat te die ook een beetje zo, maar wanneer ik met mijn gemeenschap in God of Christus denk, dan brok ik bijspelen uit het testament, uit de Bijbel, dat ik kan weten ongeveer, op wat moet ik kunnen rekenen wanneer ik met Jezus topje. Zo, wanneer ik dat beeld in mij klaar heb, dan kan ik dat eenmaal mijzelf verzekeren, dat Christus wordt medelijden hebben met mij. Niet op een falsche wijze, maar op een werkelijke wijze, dat hij zit waar ik kan zijn, wanneer ik veilig in Christus werd. Zodat je hebt aan me medelijden. En dan geeft mij dat in je traakt nog aan. Weet je wat we als mensen zijn? Zoals ik je al zei, we hebben probably alle allemaal beleefd dat wo we dachten, wo we worden in medelijden kregen we aber niet. We feilden een harde, koude Einstellung aan zijn even. Dat schrijven dan wo christelijk we zijn. Aber zo'n dingen staat er dan wij. Dat schrijven dan wo christelijk we zijn. We hebben niks te maken met die persoon te doen heeft. Waarschijnlijk een probleem. We verzieken dat te overstaan en we moven aan met een leven. Maar we denken eraan. En dat is ook wat Christus ons kan helpen in ons leven kan weer gaan, ohne dat we in dit gaan. En dat is ook wichtig. Maar wanneer we naar Jezus gaan, hij is de Janja wat ons verstaat. En hij heeft een medelijden met ons. Lucas het 19e kapitel. Waren interessant en ik lees dat immer te zijn wo dingen beschreven zijn. Dit is de geschichte van Zacchaeus. En mensen die beschrijven wat van dit. Zo Lucas het 19e kapitel, de tweede vers, daar zegt het. En door weer Zacchaeus, een van de eerste taxkleiter, die weer rijk. Hij heeft hem gemerkt. Dit mens wordt beschreven als dat die weer rijk. Zacchaeus werd in zijn dorp bekend als de rijke. Hij werd ook bekend als een kleine, maar hier schrijft het van dat hij weer rijk. Hij verzocht te zijn waar Jezus werd, maar hij kon among al dat volk niet zijn, want hij werd van klein. Hij werd klein van je was. So hier hebben we een man, die is bekend als een rijke man. En die is clean. Dat is alles wat we really weten van aan. Wat we van hem zijn worden weten. Waarschijnlijk dat ze ze omkenden. Mij en die kennen ze ook. Heb je maar even gedacht. Want je verdeel worden een huis voor het middag. En dan word je te juni kingen of een juni jas van reden van irgendwem. En dan word je die mensen, ik zeg nog met meer dingen beschreven als plus die noem. Oké? Dan is het op eenmaal nog die vriendschap, of die zit zo, of die deed zo, of, we beschrijven ons soms. Veelmaal met zoals we ons beschrijven doen, dan kan ik al heren als du medelijden was aan met die mensen of niet. Wat mij dat dan doet is, wanneer ik die beschrijven doe, op zo'n wijze dat het al een beetje negatieve indruk geeft, dan weet je al wat ik van de Einstellung heb. Treurig te zeggen, aber some mensen moeten einfach met zo'n stad abwassen, because, vielleicht van waar ze abgewassen zijn.
Dat in itself is een beetje treurig, maar wat nog treuriger staat is dat ik en du manchmal die slechte noorreden plus nog wieder noorreden doen. Dat is een teken, ik kan niet veel mitleid, of ik heb waarschijnlijk geen. Die Einstellung, die zal ändern, indem dat we Christus in ons zien. Dan vangen we aan met te healen, wanneer Jana heelt. Ik vrij me met, wanneer Jana vrouw is. En met lijden dit gevoel, wat immer dan nog schaffen, dat we al dat slechte uit de stich doen. Because dat me wij. Zacchaeus weer ook een man, hij weet niet veel weet. Hij wordt genaamd als de taxvachter. Hij had niet een goede indruk in zijn dorp. En dan komt Jezus door hem dorp. En Jezus zegt, ik wil voor jou met die top zijn. Je kunt het ook manchmal zo. Mij het manchmal zo, dat er zijn dingen niet in de Bijbel opgeschreven, wat ik wens voor de wereld. Ik heb me dat veel gewenst, dat het opgeschreven werd in de Bijbel, wat Jezus en Zacchaeus alles vertaalde. Als ze dan bij Zacchaeus door het top zetten. Ik leef ze altijd door top. We weten van die vertaal zo zeer weinig. Maar we weten wat die vertaal met zich gebracht had. We kunnen ons maar voorstellen dat als Jezus toen maar aan binnen weer top werd, dat Jezus hem niet in een eigen berg en hield hem door vals met reden en zei, Zacchaeus, waarom steelst u? Of waarom maakst u zoveel mensen rammen die arm? Bekeer die mal. We weten dat niet, maar we sommige geloven niet dat Jezus denkt wat je redt. We hadden al het gevoel dat Jezus wijs en mitleiden. En dan maar eenmaal kan al dat ekel je maar uit. Because Zacchaeus vond somebody wat mitleidig werd. Die wordt nu am harsje. En Zacchaeus zei dat ik je 5 zoveel terug als ik gestolen heb. Irgendwo wordt wat week. En Zacchaeus werd een vrije man. Van de dag wieder. Stel die bus voor. Wat had je reden daar wat zijn je was. Nu deze je leenheid. Als Jezus met hem je top je was. Wat einer dem anderen gezegd had. Weet Zacchaeus weet niet de rijke man, de kleine man. Die geeft me laatst 100 pennies. Because hij had me 25 afgegaan als hij niet kon. Niet zo. Die had met hem daar waarom een jeft geld was. Dat rijke Zacchaeus, de kleine man. Hij had een ander mens geworden. Wanneer hij had Jezus getroffen en Jezus had hem vrij gemaakt. Hij werd eindelijk vrij geworden. Dit is wat we als mensen willen Einstellung even. Zoals Jezus deed. We willen en we zullen een metgevoel hebben. Mitleidig zijn. Dat we doen ook agreeën over alles goedheid. En dat is wat veel mensen zwaar zijn. Want ik zei dat Jana dat oor is. En ik ga dan op naar gaan en ik geef hem lief. En ik neem hem aan. Sommige mensen denken zo. No, dem fehlt een eigen te bakken. Dem fehlt het nog maar waar te zeggen wat oor is. Veelmaal zeker krijgt deze lied nu een metgevoel. Of somebody wat mitleiden. Because in werkelijkheid, dat je het zijn. Dat leven is zwaar. En onze kinderen opdragen, ik rede zo van het kleine kind. Dat kleine kind wel dat metgevoel hebben. Als ouderen, jedes smal wanneer we ons oren over onze kinderen. Dan zeggen we onze kinderen dat ik ha niet een metgevoel met die. Weet die alleen. En kinderen doen dat ook meestal. Of die verzekeren dat. Schaf niet, maar die verzekeren dat. Maar als ouderen doen we dat niet. We hebben een metgevoel. We kijken onze kinderen, of aan onze kinderen in de toekomst. En we zijn dat onze kinderen veelt dat aan een metgevoel. We zeker de beste. Dit is dat gevoel wat kinderen nu er ouderen trekken. Dit is dat gevoel wat mij en die nu ons omzicht trekken.
als David verzolde op zijn knieën weer op alle feier, dan zag David, wer zal kunnen zijn en ob niet weet. En dan jammer dan dat. Ik wil ons met deze gedanken sluiten. Is die met je veil en ordning? Kost je er en die nog manchmal feilen, dat die mens wist die dat jene van dem een beetje wat, schicksalig ging? Wo jij het mee in die dat? Wat eenmaal trafen, bloos krijgt in een mens. Wie zijn er dem vielleicht bloos? En dan kan het feilen, dat ik ga niets in mitleiden. Meer is dat en dan, wanneer je een beetje tough wordt zijn. Dat is de poort wat Jezus leert, wie zullen zo'n instelling als dat niet hebben. Zo waarschijnlijk in deze komende deel, waar ik in vlees ook, krijg in dit stuk geproefd worden. Dat wordt waarschijnlijk niet thuis bij die vrouw of bij die man zijn kunnen, zo krijg door zijn. Maar manchmal dat het alle door geproefd worden, want wat die mensen gaan, wat doen ik sowieso al gelijk liedetje. Sowieso al een beetje een probleem met haar. Dat ik dat eenmaal veilig kan, ik ga niet in met je veil. Of in met lieden. Loop me bloos alleen. Blijf was. Blijf bloos was. Wanneer u en ik zijn dat we als vrouw, dan zijn we ons met vrijen. Dat heb ik ooit van wie niet een met je veil hebben. Wanneer we zijn dat we hield, dan zijn we met hielen. Dat jij het anders als dat mijn veil je met. Mocht God mij en die en dit leiden. Dank je.